Ja, voorzitter, volgens mij kunnen we altijd rustig slapen. Met alle respect voor de heigerigheid rondom dit dossier van de afgelopen weken. Het is maar een stadion. Ja, daar zijn er meer van in deze wereld. Laten we alsjeblieft niet overdrijven en laten we alsjeblieft niet de heisa maken die er de afgelopen weken van is gemaakt. Alsof hier de belangrijkste beslissing van deze hele raadsperiode voor, op tafel ligt. Ik denk dat we echt grotere problemen hebben in deze stad dan dit vraagstuk op dit moment. Ik begrijp de heer Van Veen die nog graag wil interromperen, maar we zitten wel aan de tijd. Ik begrijp, u komt natuurlijk in een prettige sfeer. Ik heb een hele korte denkt, vraag. Nee, ik wil even weten of ik het goed hoorde dat een VVD'er nu zegt het is maar een stadion met alle financiële consequenties van mogelijke bijdrages en impact op de buitenruimte, dat een VVD'er in deze raadzaal in deze economische tijd zegt het is maar een stadion. Voorzitter, dat heeft de heer Verveen goed verstaan. En wat ik daarmee aan wil geven is niet dat het een kleine beslissing is, want dat is het niet. Het gaat over veel geld, het gaat over een groot infrastructureel project met een grote ruimtelijke impact. Maar we moeten het wel relativeren in de betekenis voor deze stad. Want we hebben heel veel andere belangrijke vraagstukken in deze stad die misschien van een grotere grootorde zijn dan de beslissing over het renoveren dan wel bouwen van een nieuw voetbalstadion. Voorzitter, dat gezegd hebbend, de brief die we hebben ontvangen van de wethouder, die geeft volgens mij een prima inzicht in de onafhankelijkheid van de partijen die hierbij betrokken gaat worden. Business case, volgens mij gaat dat over de exploitatie met name. Daar zie ik staan de BV Interest and Currency Consultants ICC. Dat is gewoon een onafhankelijke partij die vanuit zijn professionele achtergrond, ondanks dat ze al eerder met deze materie bezig zijn geweest, gewoon doet wat er van de gemeente gevraagd wordt. En als de gemeente een vraag stelt aan zo'n partij om die business case onafhankelijk en objectief te toetsen, dan is dat de opdracht die daar ligt. En dan kunnen wij ervan uitgaan dat die opdracht goed uitgevoerd wordt. Dat zit in de professionaliteit van zo'n club. Elke suggestie dat er partijdigheid zou zijn, dat er vooringenomenheid zou zijn, dat vind ik, kunnen wij niet zeggen over zo'n professionele club. De heer Van Veen die heeft op een ander punt nog een. Ja, als punt van orde zonder inhoudelijk op in te gaan. Kijk, wat er nu gebeurt is precies wat we moeten voorkomen. Want we gaan nu discussiëren over of dat onderzoek nou wel betrouwbaar is en of er een schijn van partijdigheid is. En dat is nou juist mijn punt. We zouden ervoor moeten zorgen dat we zo raadsbreed mogelijk geen discussie hebben over de opzet van het onderzoek. Maar die discussie nu of volgende week goed met elkaar voeren, zodat er zo breed mogelijk draagvlak is. En dat er nog een aantal punten op de i gezet kunnen worden, zodat we straks goed op de over de Kuip zelf kunnen praten. Dus mijn vraag aan u is, bent u het met me eens dat we gewoon rustig en daar gewoon de tijd voor moeten nemen, niks heigerigs, helemaal eens, gewoon de tijd moeten nemen hoe we dat onderzoek gaan opzetten, wat het college gaat uitvoeren, en dat het dan keurig wordt uitgevoerd? Of bent u er eigenlijk voorstander van, nee, we kunnen toch gelijk van start? Voorzitter, er ligt wat mij betreft een prima brief op tafel die ons gaat helpen om alle informatie die we nodig hebben om dat besluit te kunnen nemen, gaat leveren. We kunnen een hele discussie gaan voeren of er een andere partij opgezet moet worden, maar die gaat dan maar over één ding. Dat is namelijk de vraag of het partijdig is of niet. En ik vind dat we die discussie niet kunnen voeren. Ik mag de voorzitter eerst van de orde. Ik wil u erop attenderen. Tot we 3 april, dat is over 2 weken vanaf dit moment, dus we bijeenkomst hebben over het nieuwe stadion. Daaraan zouden we nog een discussie kunnen koppelen. En we hebben het 10 april hebben we het in de commissie. Natuurlijk begrijp ik, en dat niet alleen uit kranten, maar ook uit anderen, dat u bepaalde dingen wil meegeven. Die doen we nu per brief. Ik heb een aantal inhoudelijke gehoord. Ik steun de oproep van de heer Verveen om nu niet een discussie te gaan voeren of het nou wel of niet. Goed, het wordt door sommigen wordt het aangewakkerd en anderen reageren er weer op of het nou wel of niet betrouwbaar is. Ik heb een duidelijke gehoord. We willen heel goed kijken naar het exploitatieplan. Ik heb van de heer Verveen erbij gehoord tot het een. Goed naar de buitenruimte gekeken moet worden. En dat is volgens mij, bedoelt u dan, wat doen we met een oude Kuip, bijvoorbeeld. En goed, dat je dat ook meeneemt in je plannen. En ik vraag nu graag inderdaad aan de anderen om er geen al te grote politieke beschouwing van te maken, maar op de inhoud een aantal punten aan te voeren. De heer Verheij. Voorzitter, kijk, het punt waarom, de reden waarom ik dit punt maak. Er wordt gesteld, kijk goed naar dat exploitatiemodel, kijk goed naar die buitenruimte. En vervolgens zegt de heer Snijder, dat moet gebeuren, maar ICC mag het niet doen.
De heer Schneider zal zichzelf maar even citeren. In plaats dat anderen dat voor hem doen. Hartelijk dank, maar vaak gaat dat niet helemaal goed. Kijk, ik heb gezegd dat... En ik word eigenlijk bijgestaan door wat er in de brief ook staat. Kijk, als het gaat over de second opinion van de techniek en bouwkosten staat... Movares BV heeft geen betrokkenheid gehad bij voorliggende of eerdere plannen van het stadion. Dat wordt een beetje gezegd van, Movares, die gaan we nou eens op die bouwkosten gooien. Dan denk ik, prima, doe dat dan ook met de financiering en de exploitatie. En dat zou dan niet ICC zijn. En daar komt bij dat ICC, ik heb er zelf al wat onderzoekjes naar gedaan... dat is niet bij uitstek het bureau dat alle expertise in huis heeft... als het zowel gaat om financiering als om het doorrekenen van exploitatie. En kijk hoe realistisch dat is. Er zijn bureaus die dat wel hebben. En dan denk ik, kies dan zo'n bureau. En ik ben de hele discussie over die u mij in de mond legt, ben ik helemaal niet aangegaan. Voorzitter, laat ik twee dingen nog hierover zeggen. Eén, ICC heeft de vorige toetsen van business cases die wij over vorige voorstellen hebben gehad, wat mij betreft uitstekend gedaan. Als ze diezelfde kwaliteit weer doen, dan kunnen wij daar prima mee uit de voeten. Tweede, er is één club in Nederland die echt gespecialiseerd is in dit vraagstuk. En die heet Amsterdam Arena Advisory. Ik leg hem bij u voor, misschien wilt u hem volgende week in de discussie meenemen. Of we die dan moeten vragen. Maar dat is de enige die op het gebied van stadionexploitatie kennis heeft. Dus die heeft meer kennis dan ICC. Dus als ik zou verdedigen om die club te nemen, zou u daar mij in steunen, begrijp ik. Nou ja, ik weet niet of een dochteronderneming van de grootste potentiële concurrent van de Kuip de beste adviseur is op dit vlak. Goed. Voorzitter, ik wilde niet inhoudelijk op ingaan. Want ik vind juist dat deze discussie in alle ruimte gevoerd moet kunnen worden. Dat alle argumenten. En volgens mij is dat nu even niet handig, omdat ook het college niet vertegenwoordigd is. Daarom is ons voorstel om het inhoudelijk te behandelen in de commissie, wat ons betreft volgende week. Volgens mij kan dat ook gewoon. Ik heb begrepen ook dat de wethouder dan op dit moment op kan. Ik voel mij even gast in deze commissie, maar zo heb ik dat opgevat. Maar mijn vraag is, heeft het dan nog zin om het erover te hebben? Dus we zouden toch graag een toezegging van het college willen dat er geen opdrachten voor onderzoeken worden uitgezet, alvorens we hier in de commissie het daarover gehad hebben. Ik wilde het op een gegeven moment weer van de orde samenvatten. Ik vond dat u dat zelf heel goed deed. Maar de laatste zin, daarom willen wij graag de toezegging hebben van het college, terwijl er geen college is, was natuurlijk een mindere. Die kunnen toch opgeroepen worden, voorzitter? Nee, ze zijn nog in het huis. Nou, de vergadertijd is op dit moment al overschreden, dus dat zal niet gaan werken.